Investeren in je woning. Het vergroten van je wooncomfort en mogelijk direct geld besparen op je energierekening. Dat kan door je woning energiezuinig of levensloopbestendig te maken. Via de Duurzaam Thuisregeling van de provincie Limburg kun je hiervoor een lening afsluiten tegen een aantrekkelijke rente. Oké, maar hoe dan? Dat zullen wij je even snel uitleggen. Verbruikt jouw woning ook te veel energie? Met een paar eenvoudige aanpassingen kun je hier al iets aan doen. Met zonnepanelen of een zonneboiler kom je al een heel eind. Heb je zelf geen dak omdat je in een flat woont of is je dak niet geschikt, dan kun je deelnemen aan een zonneproject. Maar je kunt ook denken aan isolatie, HR++ glas of een warmtepomp. Je verbetert je wooncomfort, bespaart op je energierekening en levert een bijdrage aan een beter milieu. En die lening, ja, die verdien je meteen weer terug. In je fijne woning blijven wonen, ook als je ouder wordt? Door de woning levensloopbestendig te maken, hoef jij je hier geen zorgen over te maken. Plaats een inloopdouche. Of zorg dat deuren, gordijnen en lichten op afstand te bedienen zijn. Haal drempels weg of verplaats de slaapkamer en badkamer naar de begane grond. Je vergroot je wooncomfort en de woning is direct klaar voor de toekomst. Daarbij wordt je woning van alle gemakken voorzien. Of je nou jong of oud bent, wie wil dat nou niet? Eerlijk toch? Mocht je nu bij het treffen van de maatregelen asbest tegenkomen, dan kun je de verwijderingskosten hiervan ook mee financieren in de lening. Zolang jij maar gezond blijft en jouw woning duurzaam en toekomstbestendig wordt. Ben je benieuwd naar de aantrekkelijke voorwaarden en mogelijkheden van Duurzaam Thuis? Kijk dan op www.limburg.nl/duurzaamthuis. Let op, geld lenen kost geld.